De vaarverbinding tussen Holwert en het Ameloan is op dit stuit net toekomstbestendig. De vaargeul lieken dicht en moet continu baggeren worden. Dat kost het een protte yield en zorgt het voor vertraging. Rijkswaterstaat bezucht op haatlijnen nou 2 opties. De eerste is het optimaliseren van de bestaande verbinding. Nou, dan kun je bijvoorbeeld denken aan het varen met een ander type schip, het aanpassen van de breedte en de diepte van de geul, het varen van een andere dienstregeling. Daarnaast kijken we ook naar het verplaatsen van de havens. Dan kijken we aan de Vaste Wal naar een locatie ter hoogte van het dorp Verwerd. En op Ameland naar een locatie de Ballemerbocht en Hollem. Tientallen eilanders waren juist in Hollem bijpraten hoe de stand van zaken. En dat is wichtig, want in Kwatten moet er een besluit van de komende decennia maken worden. Het is onze levensader. Alles komt via deze vaargeul naar het eiland toe. Zowel de toeristen als ons eten, om het zo maar te zeggen. We willen groen leven op het eiland, maar het is ook belangrijk voor de gast, waar we heel afhankelijk van zijn. Dus daar is het ook heel belangrijk voor. Dus dan wil ik gewoon wel horen wat de bedoeling is en wat de plannen zijn en wat het onderzoek precies inhoudt. Rijkswaterstaat had op dit stuit geen vakker voor een van beide opties. Burgemeester Leo Pieter Stoel van het Ameloan had die zeker wel. Wij denken dat het goed zou zijn als Nes de aanlandingsplaats bij Ameland zou zijn. Als je dat niet zou doen, dan zou de hele infrastructuur van het eiland op zijn kop gaan. En dat heeft een enorme invloed op het eiland zelf. En zoals ik het nu zie, dan lijkt het erop dat de verplaatsing van de aanlanding van Holwert naar Verwerd toch uiteindelijk niet heel veel voordelen oplevert. Als de veerdaam nou in Holwert leidt, of in Verwerd leidt, of er nou bij Nes of bij Hollem leidt. Het gaat erom dat de verbinding goed is. Het gaat erom dat die verbinding goed is en betrouwbaar is en veilig is natuurlijk. Na je weekendje is er nog een geerkomste op de Vaste Wal in Verwerd. Daar kom hier met de minister van Infrastructuur en Waterstaat een karmaatje.